Okay, I'm going to attempt to speak Frisian. Haguia! Just fucking play it. Everyone clap your hands, come on! Ik ga naar Amsterdam. We zullen 2 leden van de headliner ophalen, Paradise Lost. Het is natuurlijk te gek om zo'n band als Paradise Lost in een bus te hebben. Het is een wereldact en als je bent hier van de grootste van Engeland. Friesland verneemt om zijn gruiden en uitzicht over het vlakke loon. Dags is het ook een provincie dat extreme muziek al jarenlang heel populair is. Friesland heeft al meer dan 20 jaar een bloeiende metal scene. En dat juist waarom in het grote tal fans, concerten en bands. Alle jaren weer verschijnt er een hele stapel aan metal cd's van Frieske Boeien. Hoe kan het dat metal zo populair is in Friesland? Ik weet het niet. Roekhouders? Ja, dat is van oudsher is het hier altijd al West. Een hele actieve scene. Wordt altijd ook wel een prut georganiseerd in Friesland. En ja, het leidt de Friesen goed, denk ik. Past wel bij de mentaliteit. Roege muziek. Roege muziek, roeg waar. Just het joh, ik weer. Ja, ze komen gewoon. Een grote katalysator van de metal in Friesland wie jarenlang het Woordrock Festival in Burgum. Een festival met al jaren duizenden muziekers uit heel Europa en met de crème de la crème van de internationale metalbands op zijn podia. Woordrock houdt er in 2009 mee op, maar stierf jaren 90 aan de witse van de metal in Friesland. Voltrock was een van de belangrijkste metalfestivals. De hele periode zelfs een van de weinige festivals die nog overeind stond in Nederland. Woordrock weer natuurlijk wel zo'n stap. Dat in één keer wereldberoemde bands in één keer om een hoekenbier spelen. Nou, dat is om wat tref je dat? Wat was vroeger de ultieme droom van een Friese metalband? Is hier op Woordrock. Woordrock was in eerste instantie een heel ander soort festival. Het was gewoon een van alles wat festival. Met de dijk als hoofdact en dat soort dingen. En toen kregen we op een gegeven moment een package aangeboden van metalbands. En toen hebben we gezegd, nou dat gaan we gewoon eens proberen. En toen groeiden we van 1500 mensen met het Alles Wat festival naar ruim 3000 met het metalverhaal. En toen was de keuze snel gemaakt dat we op die manier verder gingen. Maar zonder Woordrock geen metal in Friesland? Nee, dat lukt net. Het hier wel ozer geweest. Het kaartje hier wel ozer uit, jongen. Ik ben Danny Boonstra, ik ben 30 jaar, ik ben hier in Hudde Riep. Ik ben grafisch vormgever van beroep. En ik ben de zanger, toetsenist en mede-componist in Disintegrate. Disintegrate is een melodieuze death metal band, maar ik wil wat thrash metal invloeden. We gebruiken keyboards erin, wat net alle death metal bands doen. Ja, sinds 2004 zijn we druk bezig. We gaan nou 12 cd's maken, in EP, mijn vrouw noemen ze, en in debuut-cd. En die hebben we gebracht via Massacre Records in Duitsland. En we zijn nou druk bezig met het schreeuwen en opnemen van de nieuwe cd. Ik ben Tam Oosterhof, kom uit Eerste Marwijk, oorspronkelijk van de Wouden. En ik ben bijna 50. Sinds 2008 heb ik een platenzaak in Leeuwarden op het Vliert. En werd ik meer proberen te specialiseren wat in de metal en in de hard rock en in de rock. En ik de hardcore en de punk. Eigenlijk ben ik 13, 14 uur ben ik bezig met muziek.
Maar ik neem dat geen werk. Je kent net mooi afhankelijk krijgen dat je mij de muziek waar je van horen of de hobby waar je, wat je ding is, dat je daar eigenlijk probeer je geld mee te verdienen. Met nadruk op proberen. Het is altijd een zwier. Maar dat weet al toen ik in 2008 begon, maar toen weer die crisis eigenlijk correct begon. En toen weer het al een iets drama en dat downloaden we natuurlijk, dat moest nog als je een hoogtepunt gaan. En dat is nou, is dat bereikt. En dat show je wel een beetje waarom naar de verkeer van vinyl. Maar de handel in cd's is helemaal, dat slaat helemaal op een nekken. Gelukkig had ik een hele leuke vrouw die een goede baan had. En daarom hou ik ongelooflijk van haar. Ik ben nu bezig met de preproductie van een van de nummers van de nieuwe plaat van Disintegrate. We maken die preproductie gewoon om te jaren van hoe rennen die nummers. En mist er nog wat op plakken in de solo's goed. Het is net vals. En zo krijgen we een goed beeld van de nummers, hoe we ze aan de plaat houden. Ik denk dat hij een heel groot part van mijn week wel opgeeft. Als ik 40 uur in de week bezig ben met mijn bedrijf, want daar schaar ik dit ook een beetje onder, dan denk ik dat ik minimaal de helft wel met de muziek bezig ben. Ja. Is ik nou zo'n poster? Van Into the Grave? Ja. Oh, dan mag ik even ziek. Ik heb ook gewoon. Maar hoe is het eruit nog zo lieten? Volgens mij kun je door. Nou, ik mag me gewoon even een ziekje of zo even, of van de week eens even. Hoe best in de buurt steeds? Naast die winkel hast u ook een stichting opgericht. Wat is dat, Kat, voor stichting? Stichting Metalization wil proberen, met nadruk op proberen, Friese bands in het algemeen, metalbands in het algemeen, te helpen met promotie en met distributie. Omdat dat wist ik 10 jaar geleden al, bands maakt een cd en dan bloedt het te lezen. En dan wordt er heel weinig met die. Tenzij al iemand die het heel bedreven is. Maar het zijn volle banden net die erdoor. En toen hebben we gezegd van, nou, let's snel weer dat nou doen kennen. Dan zou dat wel heel leuk worden. En dan ben we sinds september verleden jaar ben we daarmee begonnen. Al meer dan 30 jaar is Aardschok een belangrijk tijdschrift in de internationale metal scene. Mike van Rijswijk is de haatredacteur van dat blad. Hoe kunnen dat metal zo populair is in Friesland en Eversdijk? Het is altijd zo geweest, alle jaar, tenminste zolang ik met Aardschok bezig ben, dat in het oosten van het land vooral, en in het noorden en in Brabant, gewoon eigenlijk het hele oosten en Friesland, dat daar een grote metal scene is. In het westen is dat niet, leeft dat niet zo. Als je naar een concert in Amsterdam, in Paradiso gaat, kom je overwegend mensen uit het oosten van het land tegen. Dus het is echt, ja, waarom dat is, dat weet ik niet, maar het is altijd zo geweest. Misschien is het wel omdat we hier in Friesland wat een beetje nog op het platteland zitten. Dat er eigenlijk op metalgebied heel volop te beleven is. Dus dat mensen daar misschien automatisch wat meer naartoe trekken. Jet metal bij Friesland? Ja, ik denk het wel. Ja hoor, dat is echt gewoon iets wat gewoon vanuit de mensen zelf komt. Het is gewoon een keihard iets waar toch hele aardige mensen bij betrokken zijn. En ik denk dat dat gewoon typisch de Fries is. All right, ladies and gentlemen. We're gonna slow it down for you. That doesn't mean it's time to fucking take a break. Zoals het voortvallen van Woudrock het Friesland er 2 min of meer nieuwe metalfestivals bij kregen, die het alle jaren verneemde internationale metalbands programmeren. Een daarvan is het Dokkum Open Air Festival bij Dokkum. Het festival groeide van 600 bezoekers in 2002 naar 3400 bezoekers in het aankomende jaar. Ik ben Jort Visser, ik ben programmeur van Dokkum Open Air. Dit festival waar we nou binnen. En ik boek alle bands. Ik denk sinds het voortvallen van Woudrock dat wij wel een belangrijke rol spelen in de Friese metal scene. Net alleen om hier die bands in te helpen. Daar is een behoefte aan. Dat is juist aan de opkomst, maar ook terug het programmeren van Friese bands op ons festival. Naast Dokkum Open Air het Friesland stond 2011 ook een tweede metalfestival. Into the Grave bij de Oude Houw, midden in de binnenstad van Ljouwert.
In 3 jaar tijd verdubbelen het bezoekersaantal van dit metalbarn van 2000 naar 4000. Paul van Berlo organiseert het festival. Bolletjes voor de pinapparaat. Ja, ik denk dat het vooral een ontmoetingsfunctie heeft. Mensen die komen elkaar hier tegen. Ik had ook voor Dokkum Open Air. Vroeger gold dat natuurlijk voor Waldrock. Het is zo'n moment in het jaar waarop de hele Friese metal scene eigenlijk elkaar tegenkomt hier. En dat vind ik gezellig. Outbreak of evil. Ik wou gewoon een vet metal festival bij de Oldenhoven neerzetten. Dat leek mij gewoon heel erg gaaf. Omdat je zelf ook een metal fan bent? Ja, absoluut. Ja. Mijn naam is Wietse Meetsma. Ik ben programmeur van Poppodium Romein in Ljouwert. We hebben een heel veel metal programmeren, Gotte Boetelandse naam. Nou best je YouTube op Dokkum Open Air. Wat is de link daarmee tussen daar en Dokkum Open Air? Mijn collega Jort, die festival is in principe. En we zijn met z'n tweeën verantwoordelijk voor de programmering. Dokkum! Zijn we nog een beetje wakker? En als je nog niet was, dan word je het nu wel. Het is tijd voor Amerikaanse death metal. Misery in there! Ik bouw energie op door muziek te luisteren. En ik raak mijn agressie kwijt door voor het podium helemaal op mijn dak te gaan. En ik krijg af en toe eens een buik, maar dat gebeurt allemaal met een grote grijns op. Dus ja, het is een heel mooi verhaal en broederschap ook. Want metal is familie, metal zijn broeders. Heel veel mensen komen uit het hele land hierheen. Dus ik denk dat het Friesland als metal, ik weet niet, of best wel op de kaart zet. Ik vind het heel belangrijk, ja. Vooral het Waldrockfjord is, vind ik het wel belangrijk dat er weer goede festivals zijn. Zowel vandaag ook als Into the Grave opent weer een Friese band. Ik bedoel, die kunnen zich opeens aan een groot publiek voorstellen. Want op Into the Grave en ook Dokkum komen niet alleen maar fans uit Friesland. Dan komen ze uit heel Nederland komen ze hier naartoe. Friesland doet goed zijn best. Romein heeft vreselijk veel goede bands haalt ze naar binnen. Maar ja, een stad als Groningen, een provincie als Groningen blijft erin achterwege. Zo, Schiphol, wie bent er? Ik ben in juli Heidwaan en dat zet in leven wel even op de kop natuurlijk. Er is nou INC West van Zwarimast en die vreeg het aandacht en zwaar op zijn tierstip en doe best net mijn eigen baas. Zeker de eerste paar weken had ik hier geen zin om te repeteren en dan ben ik alleen maar en wat het waan, ben ik alleen maar druk met hem bezig. Ja, hier gaat voor alles nou. Ik mag nog zien hoe het aanzien gaat dat we wel bijvoorbeeld op tournee zullen draaien voor jou 6 weken. Dat we dat die krijgen, hoe het dan gaat. Dus het is ook wel moeilijk vinden, denk ik, om op dit moment, dat ik nou zijn om dan echt 6 weken voor te gaan. Maar ik denk dat de groeistek in mij, hij groeit er in mij en die groeit er in mij in hoe dat gaat, denk ik.
Wat is er zo leuk om metal? Gewoon de vrijheid op zo'n festival. Dus ik ben wel naar orenfeestjes, ik west maar hardstyle, hardcore. En daar is de sfeer toch altijd krek met oors. Hier is het altijd vrij, iedereen is vreun met elkaar, het is altijd gezellig. Er is eigenlijk nooit ruzie. Ja, het stereotype uiterlijk klopt wel. Maar dat het stereotype dat er alleen maar agressieve, enge, gevaarlijke mensen kunnen hingen, dat klopt natuurlijk van geen kant. Ik ben net agressief, het ziet er agressief uit. Maar als even de tijd neemt om met in gesprek te gaan, dan is het dat we hele aardige, rustige, normale, lieve mensen zijn. Het ben grote mensen raar aan praten, maar je houdt aan een lied hartje, weet je. De meeste mensen die denken altijd van, nou ja, die metalman, dat leidt er raar in. En ik ga als taxichauffeur, ik wil heel vaak meemaken dat de orenstromingen, dat het volle raden erin leidt. En als dan die metalgas naast en dan zei van, jongens, kan het even rusten, dan is ik poepje stil in de bus. Zo weet je toch? Dus dat ja. Nou ja, leven jongens. Ja, tuurlijk, al ja, stuk voor stuk. Er is net nog verkeerd tussen. Ik denk dat metalmuziek en hun fans wel in kweerdijlicht zet worden door een liedse groep die het net begrijpt. En ik denk dat het echt wel uit die vooroordelen en het net begrijpen wij komt. Dat mensen er wat angstiger in oer staan dan dat er bijvoorbeeld een trosmuziekfeest op het plein horen wordt. Ja, ik vind dat er wel eens wat meer aandacht om besteed maar weer op televisie, in de bladen, wat dan ik. Dat eens een keer uit het verdomhoekje helpen. Tuurlijk, ik kan de muziek net leuk vinden, maar dat wil net zeggen dat het hier net gezellig is en dat de mensen net gezellig vinden. The manager said we should go because you want to go to the hotel. I hope there are some stuff. On the internet on your website was only this concert in August. Right, yeah, in September. You got in September. You got a couple of gigs, and in October. Yeah, we're going to Russia, Belarus, Norway, Sweden. En we gaan natuurlijk onze grootste, waar we nog mee bezig zijn, waar we heel trots op zijn, dat is Lionheart en Stonehawk. Daar ben we mee bezig. En CD die hebben we uitgebracht op het label van Big Bad Wolf Records. Nou ja, en de Posthuman, daar is eigenlijk Frisian Metal was ik er mij begonnen in mijn holen om te zeggen van, goh, wat is dit goede muziek. En ja, daar blijven weinig van hoe, helaas. Nou, en er zijn nog een paar bands waar we mee werken. Dus Friesland is vlaardig actief West-Argen aan die jaar en zij maar met uitbrenging van kwaliteits-CD's? Ja, en dat wordt alleen maar zal dat meer worden de aankomende jaren. Ja, we hopen dat het eigenlijk maar weer elke keer verdubbeld is, zeg maar. Dat is het mooiste worden. Ja, maar ja, dat hangt natuurlijk van heel veel dingen aan. Hè. Dat hebben we net wat. We hopen het. Maar het aanbod is groot genoeg blijkbaar, Ja, maar er wordt haast niks verkocht. Nee. We moeten het echt wij aan en hopen dat er uit concerten voor uit staan. Dat mensen spelen kennen en dat daar dus een patiënt nog wat zien kent. Er zijn veel bandjes en er zijn veel concerten en 2 festivals. Walter Rock Reunion komt er weer aan, dus voor mij gaat het goed. Ja, ik ken het beter, denk ik. Nee, ik ken het beter. Nationaal wel, internationaal zijn er nog... heb ik nog geen bands in het buitenland zien toeren of zo. Nee. Nou, daarna je aan was er mij wel wat meer komen. Het valt mij wel op dat er steeds minder jongeren binnen. Dus dat het wel een hele hoop de wat oudere garde is die nog steeds in band zit. En dat vind ik wel jammer. We gaan protten te bieden over muziek. En goede muzikanten en talentvolle bands. Het zonde is dat het alleen nog maar hier in Friesland een beetje sluimerig is. Metal is voor mij een uitlaatklep. Werd ik me elke week goed even in uitleven kan. Werd ik mijn creativiteit van een groot part en muzikaliteit in kwijt kan. En wat me, wat me ervan weer hoort om mensen in elkaar te slaan. Maar ja, het is wel, als ik net een goede bui ben of zo, en dan kan ik goed naar een cd luisteren en dan heb ik het gevoel dat ik er weer even bovenop kom. Het is voor mij de manier om donkerdere emoties op een positieve manier uit te drukken. En zijn een hele grote groep mensen die diezelfde emoties hebben,
een gevoel van ergens bijjaren te gaan. We gaan naar Belsum. Of we moeten even naar Lionheid daar, die in de oefenruimte van. Want ik heb even een vraag gekregen van een promotor van ons. Wat er even met handtekenen op een cd kon. En dat moeten we nu even regelen. Ik heb even nou praten met de meesten. Lionheid die zit bij ons in bij Stichting Metalization. En die promoten we, zo vol mogelijk, zoveel we kennen. En had er dan een promotor bellen en die zei van hey, ik vind het leuk cd, ik kan even regelen dat ik mijn handtekening krijg. Nou, dan proberen we dat even te regelen natuurlijk. Stoor ik? Ja, een beetje. Jouw nummer? Ja, nee, ik ben samen voor je. Maar ik moest even, voor een promotor moest ik even wat handtekeningen hebben voor jullie. Die vindt het prachtig om even een cd'tje met handtekeningen voor jullie te krijgen. Dus misschien kan het even geregeld worden. Ja, nou, natuurlijk. Super. Leuk. Alsjeblieft. We zijn hier in Friesland en ja, ze zeggen vaak dat dingen hier stil liggen, maar de metal scene dat is behoorlijk actief. Alle bands in Friesland komen eigenlijk een beetje bij elkaar in het Metalization. Ja. Misschien ook wel leuk om te weten, Tam is wel een beetje de godfather van... Ja, echt. Dus, dat is juist wel, denk ik. Om die zelf een beetje bekend te maken, maar zo ergens beginnen. En dan zijn er stammen die dan zo nodig wat overkomt van hey, dit wat vind je hem leuk optreden zie. Ja, dat helpt gewoon heel erg. En ja, ik bedoel, vanuit wie mooi hun gearworking zien we er ik wil. Maar toch ja, gewoon vol minder actief als nou, dat merk je dan wel. We doen dat belangeloos. Dat is net zo dat we daar een dikke factuur van inleveren of zulke dingen. Dat is gewoon puur uit het belang van de muziek. En mocht de band ooit eens een keer bekend worden, dan leveren we een factuur in. Dat ben wie dan voor mij. Ja, tuurlijk. Als een band zo groot wordt als Metallica of Slayer, dan zeg je toch van nou, we gaan nou zoveel werk van je meneer in die tijd. Nou, dan willen we daar gewoon een bedragje van. Ja, maar dat zullen we dan wel. Dat is net zo dat het mij een bloed aan een contract staat. Helemaal niet. Want we handjes werken niet eens met contracten. We zijn nu in studio Audio Shape in Loud. Dus repeteren we elke week. En we zijn nu aan het opzetten. Hoe zit het bij Dijk? Is dat nou die brede verzinnen maar de muziek? Maar de muziek absoluut net. Ik denk dat verzinnen dat is eigenlijk puur nog op hobbybasis. En wat we verzinnen bij de band investeren we ook weer in de band. Dus van leven ging er absoluut net. Nee. Maar zo is dat wollen? Ja, het zou te gek wezen. Ook dat regel ik cool. Ja, maar dan zit ik in het verkeerde muziekgenre. Omdat er dus een volle aanbod is. En Europees jongen zijn er echt heel volle kwalitatieve bands. Dus wordt het voor Friese bands wel heel moeilijk om daartussen te komen. En het lukt vaak wel op regionaal vlak. Maar als dat wat breder is just, en op Nederland en buiten Nederland, dan is dat wel heel lastig. Er zijn ongelooflijk protte bands en die alle wel spelen willen. En zeker als ze van bedenkelijke kwaliteit binnen, dan just ze al. Omdat ze maar komen willen. En desnoods heel taal lezen om ergens te komen. Ja, want is dat heel taal lezen? Want ik ga get van het pay-to-play systeem. Wat is dat, Gert? Ja, dat is dus dan meest ergens spelen, maar dan moet betalen je om dat te spelen. Pay-to-play systeem komt uit Amerika. Wat houdt het nou precies in? Ja, in plaats van dat je graag in het voorprogramma voor een bandstest en als je daar nog een keer een reiskosten voor krijgt, gaat het precies andersom.
Dus een band, hartstikke grote band, en dan was ook daar het voorprogramma staan en ben je nog 100 oren die het ook willen. Nou, alleen maar bieden. En dus een band die betaalt dan misschien €100 om in het voorprogramma van de band te staan. Maar dat vind ik net de allerbeste zaak. Dat doen wij ook zeker niet. Maakt het dat een soort stikken dan? Ik denk het wel, want talentvolle bands die misschien iets minder gehaaid binnen of iets minder yield om handen hebben. En ik denk dat het in volle vaak zo is. Zal het heel lastig zijn om met zulke soort bands op tour te komen. Dus het is een beetje vriendjespolitiek of wie het meest betelt, gaat mij. If you're wanting exposure and you know you're going to get X amount of people in your club or your festival, then it's only like bands paying on to a big band to support. And that's been happening forever. I mean, it just doesn't get talked about. You know? Het is net goed. Ja, het is natuurlijk het mooiste, dat is toch gewoon een goede band gewoon €250 Jan Kerstels gage, of 300, of wat de band het wordt, of wat zo een beetje bekender bent, €1000, zo gaan we ook wel. Maar het is er gewoon uit. Inderdaad, de clubs krijgen geen subsidies meer, moeten meestal zelf hun broek hoog houden. Bands vragen veel geld voor de optredens. We zetten altijd in op €100 als minimum. Maar zo zei ze €100, dat is niks. Ja, dat zouden we ook zeggen, maar ja, dat is toch vaker dat een heel grote bands van niks komen te spelen, omdat ze gewoon spelen willen. En op zich is dat een mooie insteek. Maar ja, ze helpt natuurlijk ook een beetje de cultuur naar de kloten, omdat dan net meer een spelen daar komt. Pay-to-play op zich is wel goed, dan moeten ze een beetje meer moeite doen. Want het wordt de Nederlandse bands eigenlijk veel te makkelijk gemaakt. Als je in andere landen komt, mensen die ergens op een vuilnisbak moeten zitten, wat dan als kleedkamer dient of zo. En hier, die Nederlandse podia zijn de beste podia in de wereld. Maar als de markt verzadigd raakt, is dit dan net gewoon een normale ontwikkeling? Ik denk het net, want het betekent net dat de programmeurs de kwaliteit in het oog gaan, maar juist de financiën. Ga je hem dat als festival mij maken? Wij hebben het nog net meemaken, maar wat wij wel meemaken is dat bijvoorbeeld bij een grote band, liedere bands erbij indrukt worden. En soms doe ik dat wel, soms net. Het hangt een beetje van hoe interessant ik het zelf vind. Als ik de band goed vind, dan kunnen we het erover hebben. Ja. Is kwaliteit belangrijker dan je? Ja, dat is het enige wat telt. Ik denk dat wij, zoals Romein, de binnen juist voor de lokale bands. De grote bands die bijvoorbeeld die voorprogramma denken, ik zei ze altijd van een lokale band, of provinciaal of Friese band, had voorrang. Altijd. En dat vind ik in Tilburg ook met in Rotterdam ook. Want daar is het ook voor. You got to do it from the heart, which is in a way it should be like that anyway, really. And then if you make money, it's a bonus. So you have to drink cheaper beer these days. Yeah, I have to use my underpants as dishcloths. I wish you a good show. Thank you very much. Yeah, cheers, man. Thank you very much. We'll look forward to it. Yeah. Yeah. And as always, like I said, the tradition we have in Holland, always a pleasure. I've forgotten what you told me to say already on stage. Hagoeie. Hagoeie. How do you say goodbye? Thank you. Onchien. Onchien. That sounds. It means goodbye. Onchien. Hey, good evening, ladies and gentlemen. How are you doing tonight? Thank you very much. Ik leed je maar eens een plauwtje aan. Dat je mij hier kijk je wat het bij gezond of bij naad gezond. Naad gezond.
denk dat ik hem vrede wel klaar heb. Dus, Kijk, op vrede in de grondvaart of zo? Ja. Heeft u nog vragen? Dan kunt u ons gerust bij ons komen. Verder dank ik u voor uw aandacht.